Yo mensen, welkom bij weer een nieuwe aflevering van The Unreal Gaming Master. Bij een tutorial tenminste. Wat jullie hier allemaal zien, dat is de map Climber. We hebben zeg maar, net zoiets als de dropper, die kennen jullie denk ik wel, maar wij maken dan het tegenovergestelde. Die komt binnenkort wel op Planet Minecraft te staan en zo. Wat we vandaag gaan doen is laten zien hoe je een opwaarts gaande glijbaan maakt. Dit is zeg maar, helemaal automatisch. En die gaat opwaarts. Nou, ik ga laten zien hoe je het doet. We beginnen met gewoon 1, 2, 3. Even een stukje. Plaats daar maar gewoon water in. Dat boeit niet dat dat wegstroomt. Dat fixen we dadelijk dan wel. Wat we doen is leggen hier een... Hier leggen we een slab neer. En dan gaan we hier zo. Gaan we om een level hoger te gaan. Leggen we hier een, zetten we hier een sign in en hier water. Maar, wat dus het probleem is, dit is niet goed. Zo, hier moet dus water en dan moet hier de sign. Ik zal het even zo opnieuw doen voor jullie. Oké, hier leggen we de slab neer. Eentje daarvoor zetten we de sign. En op de slab zetten we het water. Kijk, dan creëert hij, wilt hij zeg maar een beetje omhoog. En dit, dat gaat verder, dus dat neemt je op. Kijk, het werkt wel. Woep, en dan word je verder geswiped. Nou, het is heel simpel om dan gewoon omhoog te gaan. Dan pak je gewoon zo eentje, leggen we hier een slab neer. Maak je daar even zo. Zet je hier weer een sign neer. En hier is een legje water neer. En dan heb je twee verdiepingen. Wee. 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 Dat was het mensen. Ik hoop dat jullie het een goed filmpje vinden. Abonneer voor meer. Abonneer voor heel veel meer. Heel vaak abonneren voor heel veel meer. Tot het volgende filmpje. Ik ga niet met film stoppen totdat dit gesloten is natuurlijk. Zet dus netjes tot de volgende keer.